Kunt u iets vertellen van uw plannen, uw ideeën van wat er met de Windmolenbroek, het winkelcentrum, zou moeten gebeuren? Sowieso uitbreiding, vernieuwing vooral. Maar daar zijn ze heel druk mee bezig om dat achter de schermen allemaal te regelen. Het is nou het wachten op de gemeente, wanneer door de raad goedgekeurd wordt. En dan hoop ik dat er namens alle winkeliers hier zo, dat de schop snel de grond in gaat. Absoluut. Veel supermarkten moeten bij, niet alleen maar Albert Heijn. Want Albert Heijn is heel duur voor ons. Ik hoop het net als Aldi of Lidl of zoiets in de Windmolenbroek hebben. Wat zou u ervan vinden als het overdekt werd? Ik denk weer dat je gewoon de leuvels, brede leuvels kunt maken dan overdekt. Maar dan krijg je weer dat desvolde probleem. Dan heb je altijd hangjongeren. Hè? Maar wij gaan extra hier naar de winkel heen om te laten zien dat je wel een keer wat bij Albert Heijn komt, want anders gaat die winkel ook dicht. Ja, u bent het daar ook helemaal mee eens dat het winkelcentrum hier moet blijven? Ja, daar ben ik helemaal mee eens. Ik vind het mooi toch wel centraal in de wijk liggen, want verderop in de wijk gaan ze toch naar de Plus of andere winkels. Maar ik vind het hier eigenlijk ideaal. En er zou best wat meer winkels mogen komen. Ook zoiets als bijvoorbeeld de Schelvorst heeft, dat het een beetje overdekt is. Dat je gewoon naar binnen kunt lopen of hier op het Van Goghplein. Ik zou het heel prettig vinden, ja. En wat zou u vooral veranderd willen zien? Sowieso een mooie uitstraling van het winkelcentrum. Het is nogal naar binnen toe gekeerd, dus het wordt niet snel herkend als winkelcentrum. Dus in die zin dat er wat vernieuwing zou plaatsvinden, zou heel fijn zijn. Nou weet ik dat die plannen er ook allemaal zijn. Dus ik hoop dat dat ook echt mooi tot uitvoering gaat komen. En dat er wat, hoop ik, nog meer diversiteit komt in het winkelaanbod. En wat zou u graag veranderd zien? Een blokker erbij. Ja, nog iets meer variatie. Erin. Net zoals op de Schelvoort, zeg maar. Ja. Ja, absoluut. Zou ik heel leuk vinden. Iets meer variatie erin.